vandaag bij de One and Only Mike Studio. Met? Ja. Ali Fardi. Ali Fardi, leuk dat je hier bent. Train je? Ja, ik train al een ruime tijd van Mike. Ja, ik denk eigenlijk sinds hij hier is. Dus, zo lang. Ja. En jij komt hier alleen maar voor de trainen dan? Jullie niet mee met z'n trainen? Nee, gewoon trainen voor mezelf. Ja. En wat zijn je krachten? Ik boks of boksen? Sinds kort doe ik boksen hier. Daarvoor waren het gewoon alleen krachttraining. Ja. We zagen Donnie Roefing net. Ga je ook mee doen met boksen in influencers? Nee, daar niet voor. Ik heb laatst een film opgenomen. En dat ging om een boksen. Het is een korte film. Filmfestival in 2020. En het is gemaakt door de Iraans-Nederlandse regisseur Sam Yazdapan. Het gaat, waar het over gaat, het is een beetje een verhaal over integratie, ziektes, vergaande glorie en huidige glorie. En dat speelt zich af in Nederland. Dus tweetalig in het Farsi en in het Nederlands. Dus ik zal zeggen binnenkort. Alleen de dood ligt niet. En waar kunnen we die zien? Filmfestival hopelijk in 2020. Dus dat is in het Nederlands filmfestival denk ik in september. Indieningen zijn juli en wordt februari de Cannes Filmfestival gestuurd. Dus, succes dan. Ja. Jij bent van oorsprong Iraans? Van oorsprong Iraans, ja. Ben je lang in Nederland geboren? Nee, nee. Ik ben hier gekomen toen ik 4-5 jaar was. Ja, als asielzoeker dan. En hierop gegroeid. Dus je maakt natuurlijk ook integratie, dat is goed, want je hebt het zelf meegemaakt. Dus ja, ik heb het zelf meegemaakt. Wie weet, je kan er veel maken over integratie dan. Klopt. Ja. En even mijn zus, heb jij mijn zus Arnie meegevallen? Ja, je hebt het toevallig net over haar. We waren op de. We gingen een pilot draaien, Gebroeders S. En daar heb ik haar ontmoet. Daar ging ze een beetje mensen interviewen, volgens mij, als het goed is. Ja. We zijn niet aan een hele lange interview iets toegekomen, maar hierbij de groeten. Leuke klein wereld. Dankjewel. Ja, heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel.